Welkom in de Proximus Lounge, waar we bij elkaar zijn gekomen voor de ESL Proximus Winter Championship. We spelen een Uno Reverse Card en along the lines van CT Spawn, T-Spawn. Maar het is wel even Stevozer die daar gewoon een prachtige double kill haalt. Misschien zelfs dat er een triple in zit, omdat hij toch wel deze long range battles kan halen. Jawel, Stevoz met een prachtige triple. Alleen maar wachten rustig aan, doen niet pieken gelijk een gek. Alhoewel dat het heel verleidelijk is. Oh, wat hij wou pieken op die smoke. Zo heeft hij al een kill gehad op dezelfde bombcypher wel. Maar de piek is succesvol. Matty pakt hem 12-12. Kan het performen. Nu, het is een teamgame, dus maakt niet uit. En Matty gaat hier gewoon door die smoke. Het geeft QQ wel de kans om de double te krijgen. Nu gaan Yves de Brugge naar de A-bomb. Zijn een site waar we toch niet zoveel succes kunnen vinden. En het toont hier aan waarom. QQ is daar elke keer met zijn Silence Dem voor om die multikills te gaan pakken. En inderdaad, Notice heeft die view gehad. Dat is Stevoz, hij pakt de frag. Notice ook nog eentje en Maxime gaat neer. Iglebrugge, zij pakken de eerste map. Nu komt Iglebrugge, ze komen eraan. QQ wel met de double spray down. Winter daarop op de derde samen met Maxime. QQ kan jungle niet afhouden, C-Mix kan erin pieken. Maar de plant, de defuse hotel, ziet gedenied, een ace. Kijk eens aan, C-Mix. En Lol en Lions gaat zich inderdaad exposen. En hier zien we het, Maxime gaat als eerste neer en daarmee meteen de bom. Molly nog eens als follow-up. En Stevoz pakt een frag hier bij Sandwich. En oh nee, 3v3 staat het rest. Met de lagere HP. C-Mix met de eerste kill, Matty komt er ook meteen door. En het is enkel rest die overblijft. Hij is bijna kansloos, durf ik al te zeggen, want de defuser bijna op gecommit. Nevermind, dus Matty, hij pakt de frag. Dat dat deze keer misschien ook niet gaat werken. Refuser met de trainer. Oh, Game Fist. Perpo in 1 tegen 1 en vindt gewoon de kill. 3 kills voor deze man. Oeh. Saka vindt er gewoon 2. Heeft geen AWP nodig. Heeft de AWP. Kan hij een derde vinden? Ja! Walls gaan namelijk voor na execute. En daar heeft de Pauw wel 1 mooie kill. 2 mooie kills. 3 mooie kills afdekken. Ja! Geflasht en door de smoke. Ook dat kan hij. En hij pakt zelfs de triple. En ja, ik zei het, Refuser is unleashed. Een win tegen een single-digit Game Fist. Maar juist voor Palace. En dat is maar 1 speler van de 15 nog leven bij Inversio. Oké, nu dan uiteindelijk 4 omdat een Zaka neergaat. Maar Refuser, die gaat ook weer door. Die pakt een double. Kerpauw gaat uiteindelijk neer. Die nog een behoorlijk stuk gaan lopen. Kerpauw met een flik daar. Ja, die probeert te doen, maar hij is al een speler uit. Kerpauw, ze wisten niet dat hij al op de site was. En Xellos nu 1 tegen 2. De defuse komt al binnen. Hawk stikt hem gewoon. Xellos komt eruit, maar Kerpauw vindt de kill. Perfecte positie, kan de kill op Kinzo winnen. En Xellos nu 1 tegen 2. Hawk met de smoke goed gespeeld. Probeert hij te layen en wint dan ook de kill. Kunnen ze het hier gaan doen? Hawk gaat de bom neerhalen. En nu, 2 tegen 3. Wat denk je? Oh, maar er komt een gast uit Apps en daar lijkt ze geen rekening mee te houden. Ook niet met die plant. Nou, kijken en killen blijkbaar. Het is Blackie die neergaat en Bernal is laatst over in 1 tegen 3. Om inderdaad die droom nog in leven te houden. Hij is gespot, hij is gekilled. Het is Hawk met ook 21 kills met maar 8 deaths. Oh nee, oh nee, oh! Grappo met de smoke bang, headshotje erbij. Knife. Oh my. Oh. Ja, dan pakken wij gewoon de site van het plantenvriendje. Ik ga wel doorfrakken. Oh nee, het zijn 3 spelers. En zo gaat Saka zelf een hele mooie tap pakken. Wil dan voor nummertje 3 gaan en die zal die ook krijgen. Wat? Inversio weer met de pistol, dat is nummer 2 in deze map. Oh, sterke opening van Inversio, maar meteen de turnaround van Notice. Een prachtige triple maken, de 4K. Jawel, en de ace zit hier nog aan te komen met de USB. Nee, dat net niet. Pistols zometeen dan maar wat moeten gaan doen op de close range. Deagle hier al goed raak. Van Refuser krijgt de AK, gaat sprayen, krijgt een tweede op Sivos. Wil dan eigenlijk 3 man op cement pakken en ook dat lukt. Richie heeft een kit, moet nu eigenlijk wel gaan stikken. En zoekt dan nog wel naar die frag en die krijgt, die is er tijd. Volgens mij net wel, net niet, net wel, net niet, net wel, net niet, net wel, net niet. Jawel. Het scheelt heel weinig, maar hij heeft een meter te pakken. Het is die foos alleen in de plek. 2 kills met de USP. Ninja Defuse komt er dan uit van Richie. En hij weet hem nog te pakken ook. Ja, dan komt de knife, maar dat is te laat. En hier is die foos dan misschien wel een belangrijke factor.
daar komt Richie even door. Low HP, 1v2. En gaat het gebeuren met of op de val? Zakka laatste. Oh, dit is een nade. Dit is gevaarlijk, maar jawel. Zakka gaat neer. Eagle Brugge. Zij pakken de defuse en pakken daarmee de eerste map. Wel die leuke afterplan worden gespeeld. Een beetje ring around the rosy. Totdat Nate Matty uitschakelt. De notice laat zien. Ja, die AWP die kan ik ook helemaal behandigen. Oh, notice! Geen weapon weten te krijgen. Heeft nog altijd geen wapen. Heeft wel een Nate. Oh, dat is awkward. Gaat nu dan toch die Nate op die valt gooien. En daarmee doet hij dan misschien genoeg damage. Maar uiteindelijk niet met zijn USP. Het is Zakka die daar de ronde weet. Weet je die volgens mij van, ik sta hier niet op de brandspak. En kijk eens aan, hij gaat maar door de triple kill Richie. Daarop een Wood, daar zit een speler. Onder Wood, daar zat een speler. En voor triple zit de laatste. Het is een 1 tegen 2 en Richie maakt het af met natuurlijk een triple kill. 16-12 voor E-Club Brugge. En zij zijn hier de winnaars van de ESL Benelux Championship.